Schellinghout, een prachtig gelegen dorp in West-Friesland, pal naast het IJsselmeer. Maar voor kinderen is er weinig te beleven. Alleen een beetje kinderachtige speeltuin. En is Schellinghout nou een beetje leuker geworden nu? Ja, veel leuker. En dit is de reden voor de blijdschap. Natuurspeeltuin Skik. 2 jaar geleden ontstond het idee bij enkele ouders om wat voor de kinderen te creëren. De gemeente Drechteland zorgde voor een flinke financiële bijdrage. En met behulp van een hoveniersbedrijf bedachten de kinderen zelf het ontwerp van de speeltuin. Ik heb een kauwwaag getekend. Want dat wilde ik heel graag en dat is er nu ook. Ik heb proberen dat touwbrug te tekenen over die hele lange sloot. Heel erg meegeholpen met bouwen. Dat is best wel vet dat jouw idee er dan in komt. De kinderen zijn er erg blij mee. En wij natuurlijk ook. Heel trots. Toch is de speeltuin niet alleen voor kinderen bedoeld. Schellinghout heeft te maken met vergrijzing. De initiatiefnemers verwachten met de nieuwe attractie meer jonge gezinnen te trekken en het dorp zo leefbaar te houden. Ik denk dat het zeer zeker aantrekt. Wij zijn zelf hier 10 jaar geleden komen wonen. En dan ben je toch op zoek naar van wat voor faciliteiten zijn hier. Er is nog een mooie kleine school. Een peuterspeelzaal is hier nog. Maar ja, langzamerhand verdwijnen er toch ook een hoop zaken. En ja, zeker als je een jong gezin bent, is dat erg leuk als kinderen ook gewoon nog lekker buiten kunnen spelen. De speeltuin is bijna helemaal klaar. Via crowdfunding proberen de Schellinghouters nog een glijtoren te financieren. Al zijn een paar handdoeken en droge kleding wellicht ook een goed idee.